150 jaar geleden werd de windmolen Nooit Gedacht in Merselo gebouwd. Dinsdagochtend 30 mei werd om 9 uur de rem eraf gehaald door Kees van Rooij, voorzitter van Molenstichting Limburg en tevens burgemeester van de gemeente Horst aan de Maas. En startte daarmee de draaimarathon onder toezicht van 4 molenaars. Hoe voelt het om in deze molen te mogen gaan werken en te blijven werken de komende 150 uur? Nou, het is sowieso puur een leuke hobby. Het is van vader op zoon. Ja, ik heb het eigenlijk altijd in het begin gedaan met mijn vader en later zo. Dus het is gewoon geweldig om met zo'n oud monument, zo'n oud ding, eigenlijk te draaien en te werken. Een draaimarathon van 150 uur is een behoorlijke klus. De 4 molenaars, waaronder de vrouwelijke molenaar Helma Michels en de 3 heren Lambert Michels, Mark Kamps en Wil Weijers, gaan er een gezellige tijd van maken. En hoe gaan jullie dit volhouden, 150 uur? Ja, we zijn met 4 molenaars op deze molen en doordat wij met 4 molenaars zijn, wisselen we elkaar een beetje af. We draaien allemaal om z'n beurt 4 uurtjes en alleen in de nacht draaien wij van 11 uur 's avonds tot 7 uur ochtend. Dus dat is een 8 uur dienst. Dat de molenaars, de molen is al generaties lang in de Michels-familie, trots zijn en plezier hebben in hun vak, dat mag duidelijk zijn. Wat is er nou zo mooi aan een molen voor jullie? Een molen is eigenlijk een hele grote machine. En als je nagaat dat deze machine dus allerlei tandwielen en een grote versnellingskast eigenlijk is. En dat het door wind aangedreven wordt. Ja, dus eigenlijk de eerste industriële revolutie zeg maar, is eigenlijk hiermee begonnen. En als we eerlijk gaan kijken naar molens, zeg maar, Nederland is groot geworden door molens. Als je molens gaat kijken, ze doen zagen, ze doen meelmalen zoals wij het hier doen. Je hebt poldermolens om land te winnen. Alles is hier in Nederland zeg maar, ontstaan door molens. En daardoor zeg maar, zijn wij eigenlijk als Nederland zeg maar, zo'n rijk land geworden. Wat doet de stichting Nooit Gedacht? De stichting Nooit Gedacht die zorgt ervoor dat de molen in topvorm blijft. Ze besturen eigenlijk alles wat er omheen is. Ze proberen geld te genereren. Ze proberen allerlei activiteiten te doen. Ja, eigenlijk alles wat bij een molen hoort, wordt door de stichting gedaan. Het zoeven van de wieken met een doorsnede van wel 27 meter en met een snelheid van zo'n 110 km per uur is een imposant gezicht. Onderhoud van het geheel is hierbij van groot belang. Het kleine onderhoud wordt door onszelf gepleegd, dus het smeren, wegen aanslaan, kijken of nog alles goed vast zit, wordt door onszelf gedaan. Groot onderhoud wordt door de molenmaker gedaan en daar proberen we dus draaiende het geld binnen te krijgen. Dus mensen sponsoren, mensen excursies geven die daar een bijdrage aan geven en dat is voor het grote onderhoud. De molen draait tot en met tweede Pinksterdag, de dag van de wind. Burgemeester Hans Gillissen zal om 3 uur 's middags de rem er weer opzetten. Tot die tijd is iedereen van harte welkom voor een bezoekje en een praatje met een van de molenaars om bijvoorbeeld antwoord te krijgen op vragen als: waarom draaien de wieken tegen de klok in en hoe worden de wieken in de juiste stand gedraaid? Op de website van de molen vindt u verdere informatie over het programma.